Ja. Me bar odi bravo fa structuren. Me gala odi voorzitter alasma na eerste rij. Me bari odi. En me ook toe ego in een verkiezing. En na haar slogan sabi go in een verkiezing. Na justing, na misting, ma kandra u kan doen. En maybe want to sunny, sabi want make me sterk in een verkiezingscampagne. One thing na het stimuleren van jong ondernemerschap. Isabi, je hebt om een jong wang, de hebben business ideeën, de want to voeren sali, maar de hebben stimulantie, de hebben motiv, asma die moest motiveren, asma die moest jetten. En je brief dat NDP, het ministerie van Sport en Jeugdzaken, maar kan er aan arbeid, we make we tranga, die de jong wang die zien. En ook toe, want de Sunny, Samuel met me tranga, naar gelijke onderwijskansen. Onderwijs. En die lukumoro fara, zeiden me gewoon met me tranga op een gebied te zien. Omdat onderwijs de belangrijk. If you know onderwijs afvallen voor wie, if you fusranang nog is onderwijs, dan maar ook nog safa contributie tang. En onderwijs, nog moet de onderwijs naar Paramaribo, Wanika para, maar ook in het binnenland, ook in Spaluwini, ook in Morowijne. If dem chindisi, ik go 5 dagen naar school, ook to dem naar binnenland, moest maar kies VVD scoren. En we moeten ophouden met clusterklassen, met 20 cluster de klas, eerste klas en de tweede klas gewoon, dat je beperkt hebt zien. Terwijl je in een foto, dat je ziet van 8 tot 1, wat volledig onderwijs. We moeten gaan voor gelijke kansen en we willen ontwikkelen aan kinderen. Was maar dan aan mij? If we want ontwikkeling voor Tjarekong en ook ziekers op dat punt, een decentralisatie gedachte voor een voorzitter. Een decentralisatie dat in alle district, we moeten een districtbestuur. Dat want dat alle district ontwikkeld op een niveau. Als we passie van Nigeria ontwikkelen, naar zo'n Morowijne ontwikkelen, naar zo'n Wijkmeeting ontwikkelen, naar zo'n Desmana Godolo, die Tabiki, Bada Tabiki, naar precies zo'n ontwikkelen. Een decentralisatie gedachte voor de districtsbesturen kan opbouwen zodat die aan een moeilijk morgen sectorie. Desmana Vlonkomoro, Paramaribo, maar de districtsbesturen ontwikkelen de decentralisatieprogramma's PDP. En ook 1, 2, 3. Maar stuk is augo. What's for them? What's for them? If one strong away, dan was hij moest gaan heen, maar gezamenlijk om dwarsari. What's for them? En vooral, en wat de punten naar het verhogen van de bestaanszekerheid door ieder toegang te verschaffen tot basiszorg, een pensioenstelsel dat een menswaardig ouderdag gegarandeerd tot stand te komen. Arki, begin Seki a gezondheidszorg tori. De begin wafunu Seki wabun pensioenregeling geding, wabun AOV, wabun de potiba, de appa bestaanszekerheid, man Seki voorwaarden, rang voor konanga ontwikkelingsprogramma voor kan je de doelgroepen dat Tamara teko ouro inapu broko ere isaptaki a regering setwa sanidape. Baso zorg nog taki ja politiek partij na mi politiek partij stondape dus desma voor ABOP of desma voor BEP kan gona nummer bisi dat kartij zeti. Nee, we moeten Suriname gezond houden. Zo moet je alles maar aan die recht op gezondheidszorg. Alles maar aan die rechter. Uneplei na Seki. Uneplei politiek na Seki. Ieder moet op een menswaardige wijze behandeld worden. Alles maar. Iedereen aan mij? Wat is het aan mij? En Artino, in een heel programma, me vindt dat we winnen. In een heel programma, me vindt dat we zullen kijken. En wat is mijn bier aan mij? Maria!
Arkino. En die PC dentori di si 2030 unaf met propaganda. Unikaba. Zolang we zitten gezondheid zorgen. Zolang desma aan de zekerheid. Britney, aan een moeilijk worden. We gaan geen president scheppen dat die jaso we zetten ja kondre. Na kondre saniwego. En dat met mijn lobby voorzitter die zie. Dat we etnische politiek voering. Uno dena etnisch politiek voering. We roko gi stranang, we roko gi Japanese, we roko gi Ingi, we roko gi de Maron, we roko gi de Fotonere. We gaan voor ontwikkeling. Stranang abi ontwikkeling van nodig. En apar nankusani. Daarom mek ik anakro bi sei passa. Me snapu baka mama yani Simons. Terwijl me tijgen, pemyange taki ikarika tapmi. Anatro bi pemyo snapu falei. Akarika tap Moshe Marel do Likwe. Akarika tapi. Seranang abiwan dienstbaar leider van nodig. Seranang abiwan sociale leider van nodig. Seranang abiwan leider van nodig. Die snappen naar inzekerheid. En ik had jou een offer die kon disi. En een vrouw disi, een oma disi, een deel naar pressie. Daarom maak je actie. Kom met je ondersteuning. Kom met je occasie. Met je oma disi teria kondre. Kom, Arkino. Zo net bijna mijn last misreven in speech. Omdat pepibe barda pe, mano prade barja. Je moet sasala sadie barade. Mamma bari, hallelujah. Isa saide, asade poli, mitaki wo winning, anato bisaledu, wo winning, teka tusale wani, wo winning, teka sade pale wani, wo winning, ebro winning madea, baliya. Mitaki wo hey, mitaki tewe tu na tuwe tu tewe kon na kowe kon tewe seki na seki we seki bali ya en tewe bou na bou we pa Arkino hey Arkino if I broke his revenge again, the sound will take it from there. I broke his revenge again, say, Taki, I'm pretty day. Hey, me love you, me here. Hey, go hold fast and a sawabi. Go hold fast and a sawabi. Minha primita covinha string. Suku suma yabi. Suma no bedete. Chare ko. Ko stem. Ko go bia ontwikkeling. Kar you brada. Kar you sa. Vanaf die de tenomo de moro. Gooi naar veld. Huis naar huis. Eyeball to eyeball. We to win this thing. Shoulder aan shoulder. Zij aan zij. Makandra. We winnen. It was Miami. Strijden. Strijden. En dan bij strijden. Caro, David Vecina. Garantano. Uji pasrah Moshe Atonpai wa pijanu. Joan. Sa
Als een studeren. Zo kan je niet op Godoro. Wat zegt u? Wat heeft u daar gezegd hoor? Als hij